sounds not heard before, and the sight of ghostly sails had come from far away. A whole new journey started when they heard the captain say, "This place already feels like home." Ik ben al 2 weken in Noorwegen en het ziet er zo mooi uit allemaal. En toch komt bij mij de vraag boven, ben ik gelukkig? Wel, eerlijk gezegd weet ik dat op dit moment nog niet zo zeker. Ik hoor verkeer, ik hoor geluiden van civilisatie, stadsgeluiden, werklui, vliegtuigjes, brommers, grote vliegtuigen die overbulderen. Ik hoor honden blaffen, tractoren trekken voorbij. Ben ik in mijn element? Ja, dat eigenlijk weer wel. In die zin, ik heb een hutje die fijn voelt. Ik zit op mezelf. Het is niet echt een campinggevoel met een receptie en regels en inschrijven en controle. Dit is het ouderwetse wat ik ken. Ergens aankomen, de sleutel zit in de deur van een hutje die vrij is. Iemand komt langs om geld te innen, maakt een praatje. Geen inschrijving, geen naam of kopie van mijn rijbewijs of wat dan ook achterlaten. Gewoon geen vragen stellen, betalen en klaar. Dit geeft mij een beetje het gevoel van het Vaarvanmil van vroeger, waar ik veel kampeerde. Mijn eigen ding kunnen doen. En ondanks dat ik toch min of meer onder de mensen ben en andere campinggasten. Alleen hierom al zou ik nog een nacht hier kunnen blijven. En dan vandaag een rustdag nemen. Een brief schrijven, een film monteren, in mijn logboek schrijven, een boek lezen of gewoon lekker voor me uitkijken. In de zon, aan de picknicktafel voor het huisje en dan na de middag, als de zon de veranda van het huisje bereikt, kan ik net als Zorro in Darwin in Australië voor mijn huisje een biertje drinken en genieten van de dag, van het niks doen, gewoon genieten van het leven. Terugkomend op de vraag, ben ik gelukkig? Ik ben er nog steeds niet zo zeker van. Het is 's nachts koud. Ja, ik mis het tropische. Daar hou ik van. En hoewel ik gisteren in mijn element was, met het rijden, de lange afstanden, geen verkeer, vrijwel de hele dag alleen op de weg, geen voor- of achterliggers, alleen sporadisch een tegenligger. Net als in Australië. Ik ken dat vandaar. En ondanks dit bekruipt mij vanaf een uur of 4 de tijd dat ik wil stoppen, een vervelend gevoel van zoeken. Rijden en rijden zonder een overnachtingsplek te vinden. Rijden, rijden op weg naar niks. Rijden en rijden omdat ik niet stoppen kan. Rijden en rijden omdat ik nergens terecht kan. Rijden en rijden terwijl ik dat eigenlijk niet meer wil. Rijden en niks kunnen vinden. Een stoet vrachtwagens trekt voorbij en werklui werken aan de weg. Een vliegtuig buldert over. En toch waan ik mij hier in een bubbel, omgeven door een atmosfeer van rust en sereniteit. Een eigen wereld, los van de buitenwereld. Ben ik gelukkig? Ik weet het nog niet zo zeker, maar ik voel mij gelukkig. Nu, op dit moment en heel veel momenten hiervoor. Het aantal momenten dat ik die vraag met ja kan beantwoorden, ligt vele malen hoger dan nee. Is dit het doel van deze tocht? Wat is het doel van deze tocht? Is het doel kanovaren? Is het doel kamperen? Is het doel filmen? Is het doel Finland bereiken? Ach, ik kan zoveel doelen verzinnen, maar eigenlijk is het antwoord op elke doel nee. Ze zijn allemaal wel onderdeel van een groter doel, van een hoger doel. En daaraan voldoet het gevoel dat ik nu op dit moment ervaar. Wat maakt dan dat ik het nu niet zeker weet? Is het omdat ik het zelf in moet kleuren? Is het omdat ik keuzes moet maken, besluiten moet nemen, linksaf of rechtsaf, blijven of doorgaan? Een zoektocht naar een beeld dat aan mijn verwachtingen voldoet? Is het dé ideale plek om met de kano het water op te gaan? Het ideale meer om te varen?
de ideale kampeerplek vinden? Is dat het? Verwachtingen hebben? Feitelijk zijn al mijn wensen tot nog toe vervuld. Ik kan al het bovenstaande afvinken. Ik heb mooie kanoplekjes gevonden. Ik heb mooie kampeerstrandjes gevonden. Ik heb in de tent overnacht op mooie plekken. Ik heb in mijn blote bast in de zon gezeten voor de tent. Ik heb in de hangmat overnacht. Ik heb de luxe van een hut gehad. En ik heb voor me uit kunnen kijken. Ik heb lange autoritten over lege wegen gehad. Ik had het heel leuk gevonden om ook nog wat sneeuw en ijs mee te maken. Wel, ik heb sneeuw en ijs meegemaakt. Zowel in de kano als met de auto. Ik had het leuk gevonden om de raft te kunnen gebruiken, om te kunnen raften. Wel, ik heb de raft gebruikt. En op een geweldig mooi riviertje, boven verwachting. Eigenlijk is alles boven verwachting geweest. Ik herinner mij een citaat van Magritte. Geluk is alles boven verwachting. Dat houdt in dat ik al 2 weken lang gelukkig ben. Sommige dingen waarop ik hoopte heb ik niet gekregen, maar van andere dingen heb ik veel meer gekregen dan waarop ik hoopte. Nou ja, wat ik maar zeggen wil is, heb niet te veel verwachting. En een ander citaat schiet mij te binnen, eentje van mijzelf. Als je wilt dat geluk je komt aanwaaien, moet je in de wind durven staan. Dus eigenlijk, om terug te komen op mijn vraag, ben ik gelukkig? Kan ik volmondig zeggen, ja, ik ben gelukkig. Als blaadjes van de bomen vallen, zitten zij vol met herinneringen. Je hoeft ze maar bij elkaar te harken en je hebt een bult geluk voor het opscheppen.